I'm falling, falling for nobody else but you. Falling just for you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling. Show me the ring and I'll jump right through. Jump right through. Het zijn allemaal oude vintage boho spullen uit verschillende landen, want we struinen echt heel Europa af voor de mooiste spullen om zo evenementen en bruiloften in te kleden. En we zijn vorig jaar begonnen, ongeveer een jaar geleden kwam het idee, of 2 jaar geleden eigenlijk. En omdat we zelf met onze bruiloft een beetje bezig waren, hebben wij heel veel spullen al verzameld. En uiteindelijk kwamen wij erachter dat dit nog helemaal niet bestaat in het Hoge Noorden. En zo zijn we begonnen, in het diepe gesprongen, de spullen online gezet. En we dachten gewoon, we zien wel hoe het gaat. I used to travel, single on WeChat. Het is echt heel hip op dit moment, voornamelijk retro spullen. De lelijke bank van Beppe. Ja, die hoort er ook bij inderdaad. Wordt heel vaak voor een ceremonie gehuurd. Want mensen of bruidsparen willen het graag een beetje romantisch hebben. En die doen het ook hartstikke goed. Even zien, die hier bijvoorbeeld vind ik zo mooi. Het is niet heel groot. Maar het is gewoon heel bijzonder. Die hebben wij bijvoorbeeld in België gekocht. Daar kun je bijvoorbeeld oude borden op neerzetten. Dat is dan bijvoorbeeld voor een high tea of voor een sweet table. En wij vonden de engelen gewoon hartstikke mooi. En ja, het is misschien een klein ding, maar mij maakt het heel erg gelukkig. Vandaar ook de naam Madame Petit. We houden van de kleine dingetjes in het leven. En nou Jerk, net was mij een beetje een Duitse tongval. Ja, klopt inderdaad. Ja. Nou, ik ben 10 jaar geleden hier naar Nederland gekomen voor mijn studie in Leeuwarden. En eigenlijk was het mijn intentie om na 4 jaar weer terug te gaan. Maar Friesland heeft gewoon mijn hart gestolen. En toen vertelde ik kom niet meer terug. En dan moest hij helaas kiezen. Ja. En gelukkig heeft hij voor mij gekozen, dus dat is heel fijn. En wat vind je hem zo mooi aan Friesland? Rust. En ook die grote weilanden. En ja, het landschap. Het landschap. Ja, de mensen voornamelijk. You flew too high, and now you got a feeling you're falling. Nou, wij gaan volgend jaar trouwen. Volgend jaar augustus. Onze bruiloft stond een beetje op hold een tijdje, want door een ongeluk, door omstandigheden, konden wij helaas dit jaar niet trouwen. Maar wij hebben besloten om niet in Friesland te trouwen. Dat was onze eerste keuze natuurlijk geweest. Maar wij gaan in Frankrijk trouwen. Want we wilden graag een lang weekend, eigenlijk een hele week met de hele familie gewoon samen vieren. Eigenlijk de liefde vieren, want we zien ze niet zo vaak. De liefde. Nou, kom maar.